Grantani, DC, Dodoro Baka. Ik denk dat we want tegen alle de bigisma van dorpu. Wa goedemorgen. A toekomstige DC de jatu. We saben hoe machtig de sandati, maar Masra Yeru, a DNA lid, Masra Linga, a directoro Fufina Bank, die konjati de en adoro a pis Fusranang, een mooi pis Fusranang voor het eerst. De voorzitter KKF, de voorzitter STS, vertegenwoordiger van HI, Voorkoefu Pokigrong, Achoni. Asan is nou een belangrijke stap in de ontwikkeling van Sipaliwini. En in Aroko die we doen, de voorzitter KKF, de gewezen vicepresident, de Borguno Baka, dan zie dat Wantusani in de formele positie no doet. Dat hij vrij, ik kan loon dwars, à la pressie zonder last voor politiek, zonder last voor bureaucratie en ik kan dusani. En in a dusani, dan mi ontwikkel een vaarlijk boomband naar Abani, naar Sawe Koirino. En dan nog gewoon Absa. Absa in een overtuiging dat we bribile KKF, we bribi naar DC, dat a kondre o ontwikkel landelijk even op een boombasis voor de economie. Even op een boombasis dat business kan doen. En als je just dat als een nou een verhaaltje, maar even dat Rokoko in een district dat bedrijf moest opbouwen. Even dat armoede moest opbouwen, dan Roko moest de. Even dat vooruitgang kon in een pressie, dan omzorgen dat economische ontwikkeling de. En voor kies dat die Sma moest op een bedrijf, Sma moest ab money, Sma moest maar leen money voor de zaak. En tide udoro Achoni en Achoni beetje boom voor een probleem voor kies ATM ja. Maar a vertrouwen de in a kondre, a vertrouwen de in de people voor Suriname, a vertrouwen de in a gro voor a kondre. En ongeacht of we een crisis of we een crisis, was het belangrijk, desma abif nyang, desma abif baisani en desma abif roko. Dus KKF no dit jaar voor op een katoro wang. KKF dit jaar voor zorgen dat we een foto ook kon jassen naar Achoni. Omdat zoals aan Jersey dat conflict tussen ondernemer, naar een landie, naar een dorpsgemeenschap, naar een kapitein. Maar we moeten begrijpen wat niet. In dit conflict, alles maar moet wansa na visie. Ontwikkeling van akondre. En in een ontwikkeling dat die, want to feti sa feti, want to jugu sa de, maar we moeten tang eerlijk naar ons revi. Even op een standpunt, dat we tak naar ons revi over een standpunt. En doordat we tak naar ons revi, we zijn concross bij. Tide STS opoja. STS bij een kantoor Jakobana Achoni, alleen abe tapu. RO bij een kantoor Baka en RO tegen gebouw. Maar dit is een knooppunt voor toerisme. Dit is een belangrijk punt. Eigenlijk, no een pres, Israël is soms maar soms jugu. Als een jetlag jana centrale markt solisi. Boto ik kon, truck ik kon, bus ik kon. En dan zomaar, Michara directeur of Fina Banko na Liba. Wat eigenlijk attack jongen. Als een Spanja. En daarom, zorgen dat veiligheid in het gebied. Zorgen dat de toerist komt, de toerist is behandeld boem.
zorgen dat desma sa e verdina money juno, desma kan verdina money. Zorgen dat alasan sa defa nodig voor ontwikkelen een biggie foto, moet spot impressie. En met takchi moro langa, en no mi wan tak nanga DC. Want na DC disi, besabi, dat de besabi le vice-president, en de DC betak no be heb ding. En dat no be zomaar, omdat de DC be formeel grondwettelijk de mijn vader onder de president. Grondwettelijk, de abdem grondwettelijk bevoegdheid voor vertegenwoordigen aan hoogste gezag van Konderen in het district. En dat met de reden ook toe dat u tak, Lugono, if you vind je want tak naar de president, dan is dat een spreekpunt. Maar uiteindelijk, ook moet uit dat formule, dat in een bezoek naar Brokopondo, door naar mevrouw Pinas ne oso. En mi wakana nga tu boombatif mi, meneer Gesser, naar mevrouw Heines. En als dan naar deze naar kantoor, ondertussen had deze nog bij de deze moro voor een gebied. Niet bij de deze eten, maar net abogwe. En hoe tegen op een kantoor in Brokopondo, wat KKF kantoor. En we check if we open naar Brokopondo centrum, if we tjaringa Klaaskreek of we tjaringa Bronsweg. Aso taki. En uiteindelijk een besluit van dat januari 2017 we op een kantoor in Klaaskreek. Bij die opening hebben een paar vrouwen ons gegezeld. En dat was een opgezette zaak onder leiding van de districtscommissaris. Ja, wanneer alle mooi die we doen, de karmika was ze hebben me in het kantoortje gehaald en de DC heeft gezegd, die dames willen je wat vragen. Ik zei, oké, vraag maar. Die dames vinden dat er hier een ATM moet komen. Daarop waren we niet bedacht. Dat hadden we ook niet in de planning toen we met dat kantoor kwamen. En ik heb gevraagd, geef me 3 weken. Geef me 3 weken om te kijken of het mogelijk is. Maar ik denk dat me op die mogelijkheid. En ik ben teruggegaan naar Paramaribo. En ik ben ruzie gaan maken met de bank. Met de Finabank. En ik heb ze niet gevraagd of ze een automaat konden zetten. Ik heb ze gezegd dat ik een afspraak heb met een paar mensen op Klaaskreek dat er een automaat komt. En dat het binnen een maand zou komen. Ik had ze 3 weken gezegd. Ik heb aan de bank gezegd dat het binnen een maand moet komen. En ik kan u zeggen, het ging niet makkelijk. Ik moest een tweede trip organiseren naar de bank. En uiteindelijk zijn we overstag gegaan en dan kon ik de DC bellen. Volgende week staat uw ATM er. En ze zei, wat? En we kunnen ons nog herinneren hoe groot dat feest is gevierd. En bij die onthulling, waarbij assembleelid Frederik Finici zijn eerste pinpas met een Finabank pinpas, de eerste lichting kon plegen, kwam uit die meeting eigenlijk bijna een verwijt. En de mensen die Frederik kennen, hoe zou feit dat je toch? Dat zei Psana naar Bronsweg. Dus als naar Klaaskreek. Maar Psana niet op een kantoor drapen. Zo is het gegaan en toen is er gevraagd dat er wordt nagegaan of we in op Bronsweg ook op een automaat zouden zetten. Het heeft langer geduurd, maar november 2017, 23 november dacht ik, kon ons pinapparaat en een tweede kantoor voor Brokopondo, een unicum, een tweede kantoor voor Brokopondo worden geopend. We zijn in januari geloof ik naar Atjoni geweest. Wanneer waren we hier? Maart, april. April waren we hier op Atjoni en we zijn komen kijken naar de locatie. En we zijn rondgeleid
En we hebben onze locatie bekeken. Alleen dat ik Chimorolanga deze heeft overeen van locatie. Uiteindelijk hebben we de toestemming op papier gehad. Nadat de toestemming er was, dan begin je een container konja. En wat altijd gebeurt, naarmate een project ontwikkeld dat Chijugu ekong, die meningsverschillen kon, uiteindelijk staat hij op zijn plek. En hij staat op zijn plek omdat het de plek was die bestemd was voor dit doel. En niks gebeurt zomaar op een bepaald moment. En hier staan we. En we willen een beetje applaus die ADC, die maken het mogelijk voor op een ATM te. Dames en heren, mitak Chimorolanga. Utnabja voor je ontwikkeling. A new DC, Masrayeru, ja bigirok of do. Want te wan bigi missie, lekwani pinas, wakanai fesi. Da ja bif rok op tranga. Ja bif, zorg dat ja echte man toe. En we hebben vertrouwen dat we op 10 starten kon. En daarom mi breedte, minusap olanga mevrouw Pinas de Jaite, zolang de ja, of je edati, of je roko, of zoek een probleem juno, fulos op, en uit de ja. En we garanderen dat Masrayeru, if je een probleem, we hebben veel kan. En we garanderen aan hier binnenland dat KKF de voor support aan ontwikkeling van business. Maar terwijl we support aan ontwikkeling van business, dat we support aan ontwikkeling voor het binnenland. We support dat ze maken van roko. We support dat ze maken gaan scoren. En dat is maar kan bereiken van welvaartniveau. Precies like zou abba foto. Met eigen grantanje en met eigen aladesma. Samino karna den ning. Sa leveren wij bijdrage aan districtsbestuur. Aan bestuur KKF. Aan voorzitter. Desma STS. Aladesma. Die leveren wij bijdrage. Als Skoutu. Die is zo belangrijk. Wat heeft Skoutu nog doen met mijn eigen kring? Is Skoutu nog doen aan gebied? Nog een bandje nekong. Als Skoutu die moet garanderen aan veiligheid voor een heel gemeenschap. Maar zeker de money en waka. Als dat is belangrijk. Dat als aan de veilig. Mi abwantu bestuurslid te jaso voor STS. Mevrouw Jolanda, die is speciaal gekomen. En iedereen kent haar. Ze heeft een broodjeszaak op de hoek van de Noorderkerkstraat en de Herenstraat. Ja, dat peubeka nya sopo fosi tuirumanting na pa. En we hopen dat hij ziet brede op een sopo stand ook toe jij naar gebied. Als ontwikkelingen komt of kan de ook leren wat maar meka sopo ja in een gebied waardoor in pot een filiaal ja. En te hoe de integratie, en te ook integratie, dat we tak trajari, als aan jou de super toeristisch oord, we eigenlijk alles maar kan genieten, voor alle dingen boem, gerecht, sang, sranang en abia, sranang kugro. Nogmaals, secretaris KKF, je bent er ook altijd bij. Marijke van Atjoni en oh ja, we moesten ook wat aan overeen. Die we moest bemannen kantoor, dat deze tak, die mevrouw die vroeger bij STS werkte, is het mogelijk dat ze weer terugkomt bij STS. En hoe piki mevrouw Pinas, a DC Pinas, midak Yuna Mafa dorpu, Yuna Mafa district. If you vind wap chinfi, misschien wat kans, dan je een kans. Maar zorg dat er ook tranga, zorg dat er doe het best. Maar zorg dat vooral Airoko gaat district, voor Chara Ning van district Boehi. Alvast gefeliciteerd. Je hebt eigenlijk het mooiste wijkkantoor, no? Ja toch? Je hebt het mooiste kantoor gehad. Nogmaals, van harte gefeliciteerd. Dank u wel.